assistenten, is het altijd lente. De show met de meest fantastische prijzen. Hier is uw presentator, Wilbert Kruis. There's no business like show business, like no business I know. Lieve mensen, doen jullie vast naar hier. Hier staat het plezier uit het groot vertier. Samen gaan we quizzen, maken heel wat mooi. Ja, start nu maar die show. In the street, hold on to your seat. Grab it while I ride the beat. If you see a shiny black Lamborghini fly by, well, you didn't tell me in bed I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I'm melted. I fell right through the cracks, and I'm trying to get back. Je ene been hangt uit het bed, je haren door elkaar. En hij geeft je zoen op je neusje, maar je wordt het niet gewaar. Als ik jou zie, ben ik niets meer bij te sturen. 3 juli zijn we weer van de partij met de TVL Limburg Tour. Zeker komen kijken, want dan staan we over het OLS. En dat wil zeggen het Oud-Limburg Schuttersfeest. Tot dan, bye bye!